Het kan niet altijd caviar zijn. De ongelooflijke maar ware avonturen van Thomas Lieven. Bankier van beroep, geheim agent tegen wil en dank en kookkunstenaar uit roeping. Een hoorspelserie in 12 delen naar de gelijknamige roman van Johannes M. Zimmel in de bewerking van Dick van Putten. Vanavond deel 7. Afrekening met de kaalkop. En dat is zo, overste. Het zit precies in elkaar, zoals de bankier Ferro al vermoedde. Alleen Duitsers konden die zwendel op touw zetten. De vertakkingen zitten overal. Hoge beambten in Berlijn, hoge SD-figuren in Roemenië en hier in Parijs Oversturmführer Redeker, de zwager van Heinrich Himmler. Nee, ik begrijp alleen niet waarom hij zo stom was daar van een dagboek bij te houden. Omdat Petersen Redeker nooit helemaal vertrouwd heeft. Dat heeft Lili Page mij verteld. Vandaar ook zijn geheime adres. Hij wil de macht over hem hebben, maar er komen heel wat meer namen in voor. Met dit boek, mijn heren, kunnen we het hele syndicaat in de lucht laten vliegen. Ja, ja. Waarom zo somber, overste? Stuit het u tegen de borst om de zware van Reichsheini in de kippenhek te grijpen? Ja, was dat maar de enige die in de kippenhek gegrepen wordt? Wie dan nog meer? Thomas Lieven. Is dat een grapje? Helaas niet. De SD is van plan je te grijpen. Je weet dat Brenner daar bepaalde contacten heeft. Wel, voor deze bespreking is hij nog even bij ze langs geweest. Ten slotte hebben wij de moord op Peters in Toulouse opgelost. Dus sprak hij met Winter, de adjudant van Aadje. Bleek dat ze daar nog onkundig zijn van de geldzwendel. Toen begon Winter over jou. Je weet dat ze jou daar haat als de pest. Dat is wederkerig. En wat had hij te vertellen? Hij zei dat je nu eindelijk in de val zat. Hoe? In de val? Een van hun mensen heeft jou toen in Marseille op het vliegveld gezien, in gezelschap van de Yvonne de Champs. Hij informeerde en kwam te weten dat de dame een legitimatie van de Parijse abweer had, ten name van Madeleine Noël, en dat ze met een Duitse koerier machine via Madrid naar Lissabon zou vliegen. Hij rapporteerde Eicher en die zette Lissabon aan het werk. En ja hoor, op de 23 september was een zekere Madeleine Noël gearriveerd, maar ze noemde zich nu Yvonne de Champs. En die naam klonk Eicher bekend in de oren. Hij keek de opsporingslijsten na aan jou, hoor. Yvonne de Champs werd door de SD al wekenlang als verzetstrijdster gezocht. Thomas Lieven had er in veiligheid gebracht met de legitimatie van de abweer. Winter zei dat Eicher zich al in verbinding had gesteld met Berlijn. Met Himmler. Met de zwager van meneer Redeker, Lieven. Ja, ja. En Himmler heeft zich tot Canaris gewend. Die belde mij een half uur geleden op. Hij is razend. Je weet hoe gespannen onze verhouding met de SD is. Uh-huh. En dan komt er zoiets bij. Spijt me, Lieven, je bent een behoorlijke kerel, maar nou is het gebeurd met je. Jij komt voor de krijgsraad, daar is niks meer aan te doen, hè? Oh, ja. Toch wel. Wat dan? Ik geloof dat we nog heel wat kunnen doen. De SD wil mij de nek breken? Best, dan breken wij meneer Redeker de nek. Wat hebben we vandaag? Dinsdag, mooi. Dan loop ik morgen wel even bij Sturmbandführer Eicher langs om die pijnlijke affaire met die valse legitimatie uit de wereld te helpen. Wil jij naar Eicher toe gaan? Natuurlijk. Het spijt me werkelijk dat ik meneer Canaris zoveel moeilijkheden bezorg. Maar waarom wil je naar hem toe? Omdat het morgen woensdag is, mijn heren. En omdat volgens mijn zwarte boekje woensdag altijd de dag is waarop Rijkskredietkasbiljetten van Boekarest naar Berlijn worden gevlogen. U moet natuurlijk wel een kleinigheid voor mij doen, overste. Wat dan? Zo snel mogelijk per telex een uitgebreid rapport over de geldzwendel aan meneer Canaris zenden. En dan rolt het balletje wel verder. En hoe? Heinrich Himmler, door Canaris ingelicht, was razend. De 28e september kwam om 8:30 een speciale commissie bijeen, bestaande uit hoge SS-leiders. Drie leden van deze commissie vlogen nog diezelfde avond naar Boekarest. De 29e september arresteerde zij 's morgens om 7:15 op het vliegveld een SD-koerier die op het punt stond per vliegtuig naar Berlijn te vertrekken. In zijn omvangrijke bagage verscheidene pakketten met opschrift documenten zeer geheim. Inhoud Roemeense Rijkskredietkasbiljetten ter waarde van 2,5 miljoen mark. In de kantoren van de SD Boekarest troffen zij grote hoeveelheden Franse goudstukken aan en tevens reusachtige bedragen aan kasbiljetten. Twee arrestaties. Die 29 september landde 's middags om 13:50 de koeriermachine uit Boekarest op het vliegveld Berlin-Staken.
leden van de speciale commissie, arresteerden een zekere Untersturmführer Hansmann, die hoogelijk ongerust bij de vliegtuigbemanning informeerde naar de koerier uit Boekarest. Hansmann ging door de knieën en noemde tevens de namen van 4 hoge SD-functionarissen in Berlijn. Om 14:00 zaten ze al achter de tralies. Deze mededelingen werden door admiraal Canaris per telex doorgegeven aan overste Werthe. Je schijnt weer eens gelukt te hebben, lieve. Afkloppen. Wanneer zijn de 3 heren van de commissie vertrokken die hier komen rechten? 3 kwartier geleden. Ze kunnen tussen 4:30 en 5:00 hier zijn. Mm-hmm. En er 6 rechten met de rang van groepenvuurder en 2 leden van de krijgsraad. De hemel geven dat het niet gaat misten. Want als het mist, dan kunnen mijn 3 rechters niet landen. En dan zou mijn wraak op de bloedhonden van de SD, die mij bijna hebben doodgeslagen, niet volkomen zijn. Maar ik zal zorgen dat ik om 4:45 bij ze ben. Kijk eens hier, lieve. Persoonlijk hebben we niks tegen je, integendeel. Het bevalt me dat je de moed hebt gehad hierheen te komen. Maar het gaat om het Rijk, om de volksgemeenschap. Ja, grijns maar. Dat grijnzen leren ze je wel af voor de krijgsraad. Mag ik even iets vragen? Nou? Is het inderdaad pas 4:50 of loopt mijn horloge achter? Houding tot het bittere einde, hè? Dat bevalt me, kerel. Dat bevalt me enorm. Maar dat zal je ditmaal niet helpen. Al het bewijsmateriaal dat we tegen je verzameld hebben is al voorgelegd aan de Reichsführer SS. De krijgsraad waarvoor je zult moeten verschijnen wordt in de eerstkomende dagen samengesteld. En u kan geen mensen meer helpen. Overste Werthe niet, admiraal Canaris niet, niemand. Ik hoop dat de heren mij de eer willen aandoen bij mijn executie aanwezig te willen zijn. 3 heren uit Berlijn, Sturmbannführer. Speciale commissie, Rijkssicherheitshauptamt. Speciale commissie? Sturmbannführer Eichel? Aangenaam. Ik zal u zo dadelijk volledig op de hoogte brengen. Laat u eerst Obersturmführer Redeker hier roepen. Hij mag niet weten bij wie die ontboden wordt, begrepen? Obersturmführer Redeker, onmiddellijk hier komen. Obersturmführer Redeker, Sturmbannführer. Hoe heet u? Untersturmführer Winter, Herr Sturmbannführer. En u? Dat is alleen maar een bezoeker. U kunt wel gaan, meneer Lieven. Sonderführer Lieven? Inderdaad. Is het goed hier te blijven? Maar waarom? Obersturmführer Redeker. Ontneem de man zijn wapen. Obersturmführer, u werd gearresteerd. Maar wat betekent dit allemaal? De Obersturmführer Redeker is betrokken bij een miljoenenzwendel. Met de doodgeschoten Untersturmführer Petersen heeft hij het Rijk op de laagste en gemeenste manier benadeeld. Onderzoek zal uitwijzen wie er van de Parijse SD nog meer bij betrokken is. Wie heeft deze aanklacht ingediend? Sonderführer Lieven. Jij! Sonderführer, geeft u mij de hand. In naam van de Reichsführer SS betuig ik u dank en erkentelijkheid. Niet nodig, het is mij een genoegen geweest. De Reichsführer SS laat zeggen dat hij zich reeds met admiraal Canaris in verbinding heeft gesteld. Ah. In de bewuste zaak zullen geen maatregelen tegen u worden ondernomen. Dat is erg aardig van meneer Himmler. 23 maart 1944. Thomas Lieven was uitgenodigd op een groot feest, aangericht door een Franse zakenrelatie. Hij verveelde er zich enorm, tot er plotseling een jonge vrouw in een groene avondjapon opdook. Vanaf dit moment vond hij de party ineens zeer interessant. Vertel eens, mon cher Dubois, wie is toch die dame in die groene avondjapon? Dat is Vera, prinses van Kossuth. Van Kossuth? Mm-hmm. Oerhout, Duits adellijk geslacht. Ze hebben alle vorstenhuizen ter wereld verwant met de oude Wilhelm, de Windsors, de graaf van Parijs, enfin, noem maar op. Zou jij zo vriendelijk willen zijn mij aan haar voor te stellen? Ja, natuurlijk, met alle genoegen. Goed. Kom mee. Ma chère prinses, mag ik u een landsman van u voorstellen? Dit is de heer Thomas Lieven, Hare Hoogheid Vera, prinses van Kossuth. Enchanté, prinses. Hoe gaat het u, meneer, lieve? Prinses, uw aanwezigheid heeft deze avond voor mij gered. Ik had mij al voorgenomen afscheid van de gastheer te nemen en andere, laten we zeggen, vrolijkere contreien op te zoeken. Maar zodra ik u ontwaarde, heb ik dat voornemen onmiddellijk laten varen. Pardon, wat zei u, meneer lieve? Ik zou het op hoge prijs stellen als ik u nog eens kon ontmoeten, prinses. Mag ik u uitnodigen voor een bezoek aan de opera of voor een etentje? Ik kook zelf. Men zegt dat ik op dat gebied niet van gave ontbloot ben. Mag ik eens voor u koken, morgen bijvoorbeeld? Uitgesloten, meneer Lieve. Ik ben deze week iedere avond bij meneer Laculeit. Kent u hem? Nee, ik ken hem niet. Maar hij moet een gelukkig man zijn, daar u zoveel tijd voor hem hebt. Ik heb de eer u te groeten, prinses.
Maar 2 dagen later... Met Lieven? Met Vera van Kossuth, meneer Lieven. Ik wilde u mijn excuses aanbieden... dat ik u op die avond van Dubois zo koel behandeld heb. U moet me dat maar vergeven. Ik was in een afgrijzelijke bui. Oh, maar natuurlijk, prinsesse. Toen u weg was, vertelde Dubois mij dat u afkomstig bent uit Berlijn. Dat klopt, ja. Ik heb u toch gesproken over meneer Laculijn? Ja. Stel u voor, hij is ook Berlijner. Dat wil zeggen, hij is geboren in Königsberg. U vertelde mij immers dat u goed kookt. Nou, ach. En toen bedacht ik dat hij zo graag weer eens Königsberger klopsen zou eten. Ah. Die kan niemand hier maken, blijkbaar. Komt u toch morgen bij ons? Ik bedoel, bij meneer Laculijn. En de bedoeling is natuurlijk dat u zich met het koken belast. Met alle genoegen, prinses. Het adres is Boulevard Perrière, nummer 17. 8 uur. Schikt u dat? Uitstekend. Tot morgen dan, prinses. Tot morgen, meneer Lieve. Laculijn. Ik heb die naam toch eerder gehoord. Maar waar ken ik hem van? Nou ja, we zullen de eerste dag van morgen maar eens afwachten. Een in die vrijgestoken bediende deed open en liet mij in een hal die eruit zag als een volgepropte antiquiteitenzaak. Schilderij na schilderij hing aan de wand. Tapijt overlapte tapijt. Hij bracht me naar de bibliotheek. Daar zat de heer des huizes, heel groot, heel dik, omstreeks 40, ronde schedel, laag voorhoofd, kort bleek blond haar, met brillantine vastgeplakt, waterige oogjes en een bleekblonde snor, met luider stem te telefoneren. Ja, luister nou eens even, kerel. En dan moet je eens even naar me luisteren. Dat is wat vertellen, Noina. Laat me steenkoud of je vrouw ziek is. Wat een ongelijk. Je hebt gejat, kerel. Jazeker, dat noem ik jatten. Ik waarschuw jou, Noina. Dag me niet uit, anders kan je zo naar het front. Ha! Afgekeurd, laat me niet lachen. Maar ik stop ermee, je bent ontslagen. Op staande voet. Ah, meneer Lieve. Aangenaam met u kennis te maken. Neem me niet kwalijk. Dat is een van mijn boekhouders, die moest ik eruit smijden. Wat brutale kerel. Oh, dat kan me zich toch niet laten welgevallen, nietwaar? Auwe! Als Berlijnse jongens onder elkaar, zomaar eens iets vatten. Wat zal het zijn? Whisky? Gin? Cognac? Gin, graag, ja. Uitstekend. En dan, na nog een paar, gaat u naar de keuken om uw kunsten te vertonen. Ja, natuurlijk. Want van die Königsberger klopsen brengt u mij niet af. Nou, die kunt u krijgen, meneer Lagerleid. We afspreken dat u... Na het eten dat voortreffelijk smaakte, begaven we ons weer naar de bibliotheek. De gastheer, mijn persoon... en prinses Vera, die een zeer laag uitgesneden avondjapon droeg. Bij de eerste ontmoeting was ze hoogmoedig geweest. Dit keer was ze overdreven charmant. Bij de koffie en de Franse cognac kwam tenslotte de aap uit de mouw. Nou moet jij eens goed luisteren, lieve. Mm-hmm. U bent Berlijner. Ik ben Berlijner. U hebt een bank. Ik heb een grote zaak. We zitten midden in de rottijd. Laten we elkaar maar niks wijsmaken. De boel is in de soep gelopen. Binnenkort zullen wij wat beleven. Daarom moeten wij aan de toekomst denken. Heb ik gelijk of niet? Ik weet niet waar u het over hebt, meneer Laculijn. Nou, en of u dat weet. Als u het niet zou weten, wie dan wel? U hebt uw geld natuurlijk al lang in Zwitserland staan. Ach, zo bedoelt u dat... Dat bedoel ik. Ik en mijn vrienden hebben grote vermogens in Frankrijk. Als u kans ziet die over te hevelen naar Zwitserland... zit er een flink bedrag voor u aan. Ik vrees dat u zich tot de verkeerde hebt gewend, meneer Laculijn. Dergelijke dingen doe ik niet. Meneer Lieve, misschien zou u het voorstel aantrekkelijker vinden... als u wist wie die vrienden van meneer Laculijn zijn. Als van Göring gehoord? Van Bormann? Himmler? Rosenberg? Ik vertel je dat het een miljoenenzaak is. Ook voor jou. Ik ben niet te koop. Ach, klets toch niet, man. Als je de prijs maar weet, dan is iedereen te koop. Dat is wel voldoende, dunkt me, meneer Laculijn. Het spijt me dat ik u niet van dienst kan zijn. En nu moet ik nodig weg. Ik ga ook weg. U mag mij thuis brengen. Ik woon vlakbij. Uitstekend, prinses. Het zal mij een genoegen zijn. We zijn er. Hier woon ik. Nou, hoe zit het, Tommy? Pardon? Geef me een zoen. Wat wacht je nou nog op? U hebt mijn heerlijke avond bezorgd. Mag ik thans afscheid van u nemen, hooggeachte prinses? Ben je nou krankzinnig geworden, Tommy?
Je kunt me toch niet in deze toestand alleen laten? Ik heb de indruk, vereerde prinses, dat banden van innige vriendschap u binden met de heer Laculeid. Een zo harmonische en hoogstaande relatie zou ik niet graag vernietigen. Blijf hier, ellendeling! Hier blijven, zeg ik je! Oh, daar zal je spijt van krijgen! Frisse lucht, zeg, daar heb ik nou het meeste behoefte aan. Tjonge, tjonge, wat een avond. Die hoge Duitse adel kan er wat van. Maar die Laculeid. Laculeid? Wacht eens even. Nou weet ik opeens waar ik die naam van ken. Die staat in het zwarte boekje van die neergeschoten Untersturmführer Petersen. Ja, natuurlijk. Ik zie de bladzijde ineens voor me. 3 uitroeptekens achter de naam Laculeid. En eronder VVC met een vraagteken erachter. Natuurlijk. Daar moet ik thuis eens rustig over nadenken. Wat? Dat had u niet verwacht, meneer Lieven, is het wel? Overste Simeon. Hoe komt u hier verzeild? Ik heb me toegang verschaft met een loper. Uw spel is uit, monsieur. Jammer. En waarom, als ik vragen mag? Uw spel is uit wanneer u niet onmiddellijk de prinses met rust laat. Welke prinses? Dat weet ik heel goed. U bent vanavond in haar gezelschap geweest. U kunt van me aannemen dat ik haar met rust gelaten heb. Geen grapjes, alstublieft. Dit is een kwestie van leven en dood. Lieven, ik waarschuw u voor de laatste maal. Zoek niet uw toevlucht tot dat harteloze cynisme. U weet hoe sterk de Franse resistance ertussen is geworden. Wij konden u allemaal al stuk voor stuk uit iedere dag uit de weg ruimen, als wij dat wilden. Ook u. Mm-hmm. Maar ja, voor u heb ik altijd nog een zwak plekje in mijn hart. Nee, toch? Ja, toch. Onze gemeenschappelijke vlucht uit Parijs, Mimi, Toulouse, overste Debras, Josephine Becker. Maar ik kan u niet langer beschermen als u zich met de prinses bemoeit en met die meneer Laculeid. Wilt u mij wijsmaken dat de Franse geheime dienst zich bezorgd maakt over het welzijn van zo'n volgevreten natiekettinghandelaar? Inderdaad. En waarom? Dat is mijn zaak, niet de uwe. Lieven, ik heb u onze laatste waarschuwing overgebracht. De allerlaatste. Hierna wordt met scherp geschoten. Nu, meteen, of kunnen we samen nog een laatste vredeswhisky drinken? Kom, zou ik maar doen. En zo denk ik erover, overste. Die meneer Laculeid is mijns inziens een van de grootste zwijnen die in Frankrijk rondlopen. Ja, waarom wisselen de heren nou zulke veelbetekenende blikken? Ach, lieve, Brenner en ik keken elkaar alleen maar aan omdat we van mening zijn de aantrekkelijke oorzaak van je verontwaardiging te kennen. Huh? Ik zeg maar één woord. Vera. Wat? Huh? Prinses Vera. Ja, kijk toch niet zo boos, lieve. Sinds de SD achter je aan zit, moeten we wel een beetje op je passen. Achter die prinses, laat maar koud, steenkoud. Giechel nou niet zo stom. Ik zeg jullie, die Laculeid is zo rot als een mispel. En de prinses speelt met hem onder één hoedje. Ook de Franse geheime dienst zit dat tweetal achter de broek. Dat je ons vertelt wie van de Franse geheime dienst dat tweetal achter de broek zit, is zeker te veel gevraagd. Inderdaad. Je beweert dat meneer Laculeid de vermogens van Boerman, Himmler en Rosenberg wil overhevelen naar Zwitserland. Ja. Heb je dan nog altijd niet genoeg van, kerel? Wil je het soms ook nog persoonlijk met Adolf Hitler aan de stok krijgen? Lieve, bedenk nou eens... Ja, jij moet me al helemaal niet tegenwerken, Brenner. Bij de geschiedenis van het Marquis Croissant heb je me tegengewerkt en je werd tot majoor bevorderd. Bij de geschiedenis met de Rijkskredietkasbiljetten was je al verstandiger en heb je meegedaan. En nu, vlak voor je bevordering tot overste, wil je mij je de rug aanvallen, stommeling die je bent. Geen sprake van, lieve, maar ik vind... Ik sluit me volkomen bij jouw mening aan. Hm? Dat ontwikkel hem aan, dat je mijn mensen het hoofd op hol brengt, lieve. Hallo. Zo, Tommy. Hoe gaat het met het boze knaapje? Uitstekend, prinses. En hoe maakt u het? Het zou me beter gaan als ik niet zo afschuwelijk naar je verlangde. Kom je morgenavond bij me? Nee. Mijn meisje heeft een vrije avond. Oh, zullen we zeggen, na het eten. 9:00. Het spijt me, maar ik kan heus niet. Nog nooit is een man me zo goed bevallen als jij. Als je iets voor me kon doen, zou je het dan ook doen? Dat hangt er vanaf. Kun je mijn rits losmaken? Natuurlijk. En zou je nog iets voor me willen doen? Graag. Laat Laculeid dan met rust. Wat zeg je daar? Dat je Laculeid met rust moet laten. Je bespioneert hem nu al wekenlang, mijn kleine Tommy. Of niet soms? Zeg, hoor eens even. Misschien vind je het niet prettig dat ik Tommy tegen je zeg. Misschien kon ik je beter Jean noemen.
Jean Leblanc. Of Pierre. Pierre Unebel. Nou, ik moet zeggen... Unebel past je ook niet? Ah, Captain Everett dan. En weet je nog hoe je tegenover een Duitse generaal, de Amerikaanse diplomaat Robert S. Murphy, hebt gespeeld? Nou, zeker, ja. Moet ik nog verder gaan, een kleine, lieve agent van de Duitse abweer? Of ben je intussen alweer overgegaan naar een andere vereniging? Nee, ik ben nog altijd bij de abweer. En jij? Raad eens. Nou, als ik aan die vette, volgevreten minnaar van je denk, zou ik zeggen bij de Gestapo. Jongen, smeer dat pleut in je bed! Oh, wat verbeeld jij je eigenlijk wel, hè? Ik probeer je leven te redden en jij... Nee, nee, Tommy, ga dan niet weg. Oh, voor mijn part mag je met Laculeit doen wat je wilt als je maar hier blijft. Ik zal me wreken, hoor je dat? Gemeen beest! Verdaan toch. Man, donder op. Ik ben zo woedend dat ik niet meer weet wat ik doe. Dat is ook niet langer nodig. Ik sta hier al 2 uur. Ik heb u zien komen en ik zie u vertrekken. Oh, zeg, ben jij van een geboren agent? U hebt mijn waarschuwing in de wind geslagen. U moet het zelf maar weten. Binnenkort zult u de gedeisjes van de onderkant kunnen bekijken. Zoals ik dus zeg, voor het huis stond een kerel van de Franse geheime dienst. Welke rol speelt die prinses van jou nou eigenlijk? Ja, dat weet ik niet, maar daar kom ik binnenkort wel achter. Overste, ik zweer u dat ik die kerel de grazen zal nemen. Ik handen af van Laculeit, lieve. Ik heb vandaag een uitbrander gehad van de staf van Speer. Laculeit moet onmiddellijk met rust worden gelaten. Die man is de ziel van de Atlantikwal. Hij levert alles waar men gebrek aan heeft. De OT en het OKW waren nergens zonder hem. Nou ja. U hebt dus een uitbrander gehad, overste. Ja, ik kan uw boze bui begrijpen. Logisch. Maar waarom trek jij zo'n gezicht van ouwe lappen, Brenner? Ach, allemaal narigheid. Uh-huh. Ik heb een brief van thuis gekregen. Mevrouw is ziek. En dan die vervloekte belasting nog. Wat is er dan met de belasting aan de hand, Brenner? Ach, man, ik heb jaren geleden voor een uitgeverij van militaire tijdschriften een paar artikelen geschreven. En ben zo stom geweest dat niet aan de belasting op te geven. Nou, dan heeft die belasting bij die uitgeverij de boeken gecontroleerd. En de een of andere stomme boekhouder heeft mijn naam genoemd. Een boekhouder? Ja, dat zeg ik toch? Een boek. Ja. Eureka. Eureka. Gek geworden. Zonder vuren lieven is totaal gek geworden. Nee, werkelijk, meneer Lieve. Dit zal ik nooit en nooit vergeten. Oh, eet u nou toch, meneer Dijna? Anders wordt uw soep koud. Ik kan het nog altijd niet begrijpen. Meneer Laculeit smijt mij eruit. En u bezorgt mij een nieuw baantje waarin ik opnieuw onmisbaar ben voor het thuisfront. Ik vraag mezelf de hele dag af waarom. Meneer Dijna, ik ben bankier. Ik ken de intercommerciale van Mr. Laculeit. Ik weet dat u een bekwaam man en een hele goede kracht bent. Des te minder begrijp ik het dan ook dat Laculeit u ontslagen heeft. Om een bedrag van 18 mark en 25 pfennig. Nee. Ja, ja, u hebt het goed gehoord. Dat ik 3 jaar van hem gezwoegd had. Toen het op een avond erg laat was geworden op kantoor, ben ik in een klein restaurant in de buurt gaan eten. Mm-hmm. En heb het ten laste van Laculeit geboekt, zonder eerst zijn toestemming te vragen. Daar is hij achtergekomen en heeft me op staande voet op straat gesmeten. Onbegrijpelijk. Terwijl ik u verhalen zou kunnen vertellen over zaken. Mm-hmm. Over zaken, zeg ik u, meneer Lieve. Interessant. Maar ik doe het niet. Hoe slecht Laculeit zich ook tegenover mij heeft gedragen, een verrader wil ik niet zijn. En terecht. Ah, kijk eens aan. Daar komt het hoofdgerecht. U krijgt een duifje, gesmoord in water en boter. Ik heb aan uw gezondheid gedacht. Die akelige maagzweer nu. Ach, meneer Lieve, wat bent u toch een prachtmens. Och, niet de moeite waard. Overigens ben ik ervan overtuigd dat u een lange leven beschoren zal zijn dan die veel te dikke meneer Laculeit. Die man die overeet zich nog eens. Ook als een zaken. Die man heeft zich al overeten. Die auto's breken hem nog vroeg of laat de nek, want... Ja, daar kunt u rustig van nemen, hoor. Dat is gezeefde bloemkool. Smaakt het duifje. Kostelijk. Zelfs aan de Riviera heb ik niet lekkerder gegeten. Ja, ik heb er speciaal opdracht voor gegeven aan de keuken hier. Het is een recept van de kok van Hotel Negresco. Daar logeerde ik altijd. Het is een heerlijk hotel. Nee, dat was voor meneer Laculeit te duur. Zelf logeerde hij wel altijd. Maar ik moest mijn intrek nemen in een goedkoop pension. Hij nam altijd mee omdat hij me nodig had, omdat ik Frans spreek. Asociaal mens, ging meneer Laculeit. Pardon, we gingen altijd heel vaak naar de Riviera. Hmm. Helemaal tot de Frans-Spaanse grens toe. En onze zaken strekken zich... Neemt u nou maar wat van die compote, meneer Neuner, hè? En vertelt u mij over Nice. Ik ben er al zo lang niet meer geweest, weet u.
Ja, ik moest er eigenlijk nodig weer eens heen. Bij onze nasporingen bevestigden handig uitgelokte opmerkingen van de ontslagen boekhouder Anton Neuner onze aandacht op de stad Nice. Major Brenner en Sonderführer Lieven werden naar de Riviera gezonden. 3 weken van ingespannen arbeid waren voldoende om vast te stellen dat Oscar Laculeit hier tenminste 350 kostbare auto's van buitenlandse fabrikaat heeft opgekocht, dan wel uit de garages van de gevluchte eigenaars heeft laten stelen. Zijn zaken wikkelde hij af in Hotel Negresco, waarbij hij de boekhouder Neuner liet optreden als tolk. De wagens werden door Laculeit gedemonteerd. De omkoping verschaft hij zich in Vichy uitvoervergunningen voor reserveonderdelen en exporteerde deze naar Madrid, waar de zogenaamde reserveonderdelen weer in elkaar werden gezet en de zo ontstane luxe auto's werden tegen zeer hoge prijzen verkocht. Wij vermoeden dat Oscar Laculeit met deze en soortgelijke zaken het Duitse Rijk voor miljoenen tekort heeft gedaan. De transacties in Nice geven de fiscale recherche een motief het gehele bedrijf uitvoerig onder de loep te nemen. Ja, Veerwijk. Mm-hmm. Wil je er nou voor zorgen dat je mij vanavond niet weer op de kast hebt? Ik beloof je plechtig dat ik vanavond heel lief zal zijn, Tommy. Ik zal met geen woord reppen over Laculeit. Dat zou je geraden zijn. Oh, dat ellendige ding. Nou, laat me bellen hoor. Misschien kun je hem toch maar beter even... Oh. Hallo? Ja, daar spreekt u mee. Wat? Jij hond, jij vervloekte Duitse hond. Chérie, begin nou alsjeblieft niet opnieuw. Ik kan niet meer, ik kan gewoon niet naar me luisteren. Jij gemene schoft. Terwijl je mij belooft. Wacht eens even. Vera, lief hemel, luister dan toch. Ik zeg je, het is de schuld van die Lieven. Wij kunnen niets meer doen. Laculeit wordt al naar Berlijn gebracht. Op het kantoor, in de villa, overal zitten mensen van de fiscale recherche. Alles wordt verzegeld. Vera, hoor je me? Goeienacht, overste Simeon. Daar! Hoor eens even, meisje, handen thuis. Schot, gemene ellendeling. Ik ga er vandoor, vanavond nog. Je ziet me nooit meer terug. Ja, tenminste, als ik je laat gaan. Oh, jij laat me wel gaan. Ik weet hoe jij denkt. Ik weet dat je achter de rug, wat jij allemaal achter de rug hebt. Daarom ben ik juist zo woedend. Daarom begrijp ik dit niet. Wat begrijp je niet? Dat jij op deze manier hebt afgerekend met Laculeit. Laculeit is een ordinaire misdadiger die in het geheim ook nog de Gestapo heeft gefinancierd. Nou en? Wat gaat jou dat aan? Al het goud, alle deviezen van de grote natiebonzen zouden in onze handen gevallen zijn. Wie bedoel je met ons? De Secret Service. Wat? Werk jij dan voor de Britse geheime dienst? Dat zeg ik je toch? Ja, maar wat heb je dan met Simeon te maken? Oh, die denkt dat ik voor hem werk. Dat was mijn opdracht. De Fransen af te leiden, zodat wij onze slag konden slaan. En dat zou gelukt zijn als jij meegespeeld had, idioot. Lach niet! Wat vloek toch aan toe? Ik maak je koud, ellendeling die je bent. Wat is er nou weer, mon colonel? Waar heb je het over? Oh, overste, neem me niet kwalijk. Wat is er aan de hand, overste? Ik ben blij dat je eindelijk te pakken hebt. Heb je overal gezocht? Mij? Overal gezocht? Ja, ik heb hier een koerier. Je moet morgen in verband met de zaak Laculeit naar Berlijn. En daar meld je je, hou je vast, op het Rijkssicherheitshauptamt. Op? Ja, om klokslag 3:00, bij Heinrich Himmler. Luister goed, lieven. U weet dat uw beschermer, admiraal Canaris, zich al enkele weken geleden heeft teruggetrokken uit de actieve dienst. U weet tevens dat de gehele militaire abwehr onder mij resorteert. Ik heb uw dossier eens doorgenomen. Weet u wat ik eigenlijk met u zou moeten doen? U zou mij eigenlijk moeten laten doodschieten. Ja, dat wilde ik zeggen. Maar ik heb anders besloten. Ik wil u een kans geven. Dank u, Herr Reichsführer. Lieven, u bent een man met pacifistische ideeën. Hoewel, Herr Reichsführer... Nee, geen tegenspraak, ik weet alles. Des te eerder zult u mij gelijk geven als ik zeg dat in dit gruwelijke bloedbad een eind moet komen. Wij, bewoners van het avondland, mogen ons niet laten afslachten, terwijl de bolsjewistische onmensen lachend toezien. Op mij rust een ontzettende verantwoordelijkheid. Niemand kan mij daarvan ontlasten. Ik moet alleen beslissen. Mm-hmm.
Normaal gesproken zouden wij u vroeg of laat als volksvijand een kopje kleiner maken. Maar ik heb emploi voor u. En ik zal gebruik van u maken. U bent de beste man die ik heb kunnen vinden. U kent iedere grensovergang naar Spanje en elk smokkelpaadje van Spanje naar Portugal, klopt dat? Dat klopt. Goed. U krijgt alle volmachten. Ik schenk u de vrijheid op voorwaarde dat u een bepaalde man veilig en gezond naar Lissabon brengt. U bent bankier, nietwaar? Met u kan ik toch zakelijk praten, of niet? Dat hangt ervan af. Zo. U stelt voorwaarden. Waar hangt het vanaf? Wie die man is, Herr Reichsführer. Oh, de man in kwestie zal u ongetwijfeld sympathiek zijn. Hij heet Wolfgang Lembach, volgens zijn papieren. Maar in werkelijkheid heet hij Henry Booth. Hij is hoofd van het Britse leger. Een persoonlijke relatie van Churchill en Montgomery. Hij heeft in Noorwegen een commandoactie geleid. En bij die gelegenheid hebben wij hem gevangen genomen. Meer behoeft u voorlopig niet te weten. U reist met hem onder escorte met de nachttrein naar Parijs en daar zult u verder worden geïnformeerd. Ik kan mij voorstellen wat er in u omgaat, meneer Booth. Hoe u over mij denkt. In uw plaats zou ik hetzelfde denken. Niettemin moeten wij het in de eerstkomende dagen met elkaar proberen te vinden. Herr Himmler schijnt zich via u voor te bereiden op een afzonderlijke eindspurt. Whisky, meneer Booth? Ja. Ik weet met welke missie u naar Lissabon gaat. Ik heb het onmiddellijk vermoed. En alleen daarvoor heeft men mij nodig. De Portugezen hebben de diplomatieke betrekkingen met ons verbroken. De Spanjaarden laten geen Duitsers meer binnen. De grens kan alleen illegaal overschreden worden. U moet vredesvoorstellen van Himmler overbrengen. Vredesvoorstel van de Engelsen en de Amerikanen. Het spreekt vanzelf dat een dergelijk voorstel onaanvaardbaar is. Het is zelfs een amoreel voorstel. U hebt met de Sovjets tegen ons gestreden. U kunt uw wapenmakkers niet in de steek laten. Waarom vertelt u mij dit alles? Omdat niet iedereen in mijn land een zwijn is. Dat begrijp ik niet. U weet niets van mij. U hebt geen enkele reden mij te vertrouwen. U kent Himmler. U weet nu hoe het eruit ziet in zijn brein. Desondanks zeg ik u, er wonen niet alleen nazi's in Duitsland. Niet alle hebben zich jubelend op Rusland gestort. Misschien niet jubelend, maar op Rusland gestort hebben ze zich allemaal. Wij hebben Rusland overvallen, dat klopt. Desondanks zeg ik u, de Duitse Weermacht bestaat niet uitsluitend uit woestelingen. Uw landing op het vasteland staat voor de deur. Samen met de Sovjets zult u ons verslaan. Maar het zal voor honderdduizenden een groot verschil maken of ze gevangen worden genomen door de westelijke mogendheden of door de Sovjets. Onder die honderdduizenden zullen er velen zijn die niet aansprakelijk zijn voor wat er in deze oorlog is gebeurd. Onschuldigen dus. Hebt u soms niet allemaal heil geschreeuwd en Hitler geestdriftig laten begaan? En het buitenland. Heeft ook dat Hitler niet laten begaan? En bewonderd en de lof bezongen van zijn Olympische Spelen en werkeloos toegezien hoe hij de eerste kleine volkeren overviel? Is meneer Chamberlain niet naar München geweest? Goedenacht, meneer Lieven. We lopen even vooruit op de ontwikkeling der gebeurtenissen. In het kader van de onvoorwaardelijke capitulatie werd aan alle eenheden van de Duitse Weermacht tussen de 8e en de 9e mei 1945 door de geallieerde strijdkrachten bevolen om te middernacht een einde te maken aan alle strijdhandelingen en marsbewegingen en zich gevangen te laten nemen op de plek waarop ze zich op dat tijdstip bevonden. Het staat thans historisch vast dat Anglo-Amerikaanse legeraanvoerders en officieren, waarbij vooral genoemd moet worden de Britse veldmaarschalk Montgomery, aan Duitse eenheden stilzwijgend toestonden zich nog vele uren na dat tijdstip uit hun stellingen vandaan in westelijke richting te bewegen.
Duizenden en duizenden Duitse soldaten aan de Elbe, in Mecklenburg en in Thüringen ontkwamen op deze wijze aan de Sovjet-Russische gevangenschap. Tot de staf van veldmaarschalk Montgomery behoorde in die tijd de luitenant-kolonel Henry Booth. Nu terug naar Marseille. Hauptsturmführer Heinrich Rahl, leider SD Marseille. Ik heb al een telexbericht uit Berlijn gekregen, Sonderführer. Geheime opdracht, ben volledig op de hoogte. Wat kan ik voor u doen? Zoals u dus al weet, heb ik opdracht een bijzonder belangrijke persoonlijkheid over de grens te brengen. Ben volledig op de hoogte. Zoiets vergt voorbereiding. Om te beginnen heb ik een patrouillewagen nodig. Staat tot uw beschikking, Sonderführer. Ik logeer met mijn metgezel in Hotel de Noailles. U logeert in Hotel de Noailles. Ik zal bij de uitvoering van mijn opdracht hulp nodig hebben, ook van Franse zijde. Daarom verzoek ik u het verblijf te laten uitzoeken van een zekere Bastien Fabre. Hij heeft het laatst gewoond in Montpellier, bij een zekere mademoiselle Duval op de boulevard Napoleon. Bastien Fabre, boulevard Napoleon. Als hij nog leeft, zullen we hem voor u vinden, Sonderführer. Kerel, Pierre. Dan heb jij er een merkwaardig gevoel voor humor op, maar ik schrok me de pest om die smeren als die plotseling bij mij voor de deur stonden. Ja, dat spijt me werkelijk, Bastien, maar het kon niet anders. Ja. Ik heb je hulp nodig. Ben je nog altijd zo goed bekend aan de Spaanse grens? Ja, daar kan ik slapend de weg vinden. Er is geen Spaanse grenswachter die ik niet heb omgekocht. Mooi. Dan kan jij de overste en mij prachtig gidsen. Zeg, weet jij overigens, Pierre, dat de kaalkop nog altijd in Marseille rondloopt? De kaalkop? Hm? In Marseille? Ja, Twijn heeft zijn bende ontbonden en houdt zich uitsluitend bezig met spioneren voor de SD. Heel Marseille beeft voor hem. Hij begint hem nou natuurlijk wel een beetje te knijpen. De kaalkop in Marseille. Chantal. Overste, u zult alleen met mijn vriend over de grens moeten trekken. Ik heb hier nog iets af te wikkelen. Maar de afspraak was dat... Doet u nou toch geen moeite. U bent in veilige handen. Ik blijf hier. Ik moet afrekenen met een schoft. Al zou ik er zelf aan te gronden gaan. Het gaat u goed, overste. Onthoud ons gesprek in de slaapwagen. Bastien, kom rechtstreeks terug. We zien elkaar weer hier in Marseille. De oorlog in deze streken is binnenkort afgelopen. De ingrediënten die u nodig hebt voor het gerecht dat Thomas Lieve bij de volgevreten laculeit en de beeldschone prinses heeft klaargemaakt, wil hij nog even persoonlijk aan u doorgeven. Om Königsberger klopsen te maken die de naam met ere kunnen dragen, neemt u een pond kalfs en een pond varkensvlees. Draait het samen door de gehaktmolen en werkt er een geweekt en uitgedrukt kadetje, twee eieren en een voldoende hoeveelheid fijn gehakte glazen gesmoorde uien door. Het vlees wordt pikant afgemaakt met zout, peper en anchovispasta en met natgemaakte handen tot middelmatig grote ronde ballen gevormd. Vervolgens bereidt u een lichte roux van boter en een weinig meel. Blust deze met bouillon en een glas witte wijn. Laat het geheel goed doorkoken en stoof daar de klopsen langzaam in gaar. Daarna worden de klopsen eruit genomen, de saus afgemaakt met twee in zure room geklopte eidooiers en een lepel kappertjes en het geheel op smaak gebracht met peper, zout en citroensap. Tot slot laat u de klopsen nog enige tijd in de saus trekken zonder dat deze aan de kook mag komen. Guten Appetit, prinsessin, ihre Hoheit. U hebt geluisterd naar het zevende deel van Het kan niet altijd caviar zijn. Een 12-delige hoorspelserie naar de gelijknamige roman van Johannes M. Zimmel. De rolverdeling. Luc Lutz was Thomas Lieven. Gees Linnenbank, majoor Brenner. Robert Sobels, overste Werthe. Paul van Gorkum, stoombaanführer Eicher. Frans Kokshoorn. Thank you.
Het kan niet altijd caviar zijn. De ongelooflijke maar ware avonturen van Thomas Lieven. Bankier van beroep, geheim agent tegen wil en dank en kookkunstenaar uit roeping. Een hoorspelserie in 12 delen naar de gelijknamige roman van Johannes M. Zimmel in de bewerking van Dick van Putten. Vanavond deel 8. Thomas Lieven wordt ridder te voet en vindt opnieuw de stijgbeugel. Ik blijf hier. Ik moet afrekenen met een schoft, al zou ik er zelf aan te gronden gaan. Het gaat u goed, overste. Onthou ons gesprek in de slaapwagen. Sebastian, kom rechtstreeks terug en we zien elkaar terug in Marseille. De oorlog in deze streek is binnenkort afgelopen. Deze overtuiging dankte ik aan de radio in mijn patrouillewagen, waarop ik zowel de Duitse als de geallieerde zenders kon beluisteren. De Engelse overste Booth en Bastien vertrokken en ik bleef achter in Marseille. Het spoor van de kaalkop was gauw gevonden en ik hield hem nauwlettend in het oog. De geallieerden waren inmiddels in Normandië geland. Cherbourg en Caen vielen in hun handen. De 3e augustus Rennes, de 9e Le Mans, de 10e Nantes en de Loire-linie. Maar ik bleef nog wachten. Toen kwam de 15e augustus. Van Napels uit landde de geallieerden aan de Riviera. De 23e viel Grenoble. En nu werd het tijd voor de afrekening. Ach, Hauptsturmführerraal. Bent u bezig documenten te verbranden? Zonder Führer. De Engelsen en de Amerikanen, ze komen steeds dichterbij. Ja, raak alsjeblieft niet de paniek, mijn waarde. Wij zullen de Amerikanen terugslaan en in zee werpen. Dat spreekt natuurlijk vanzelf. Overigens kan ik op grond van het bevel van de Reichsführer SS nog steeds beschikken over uw volledige apparaat. Of was u van plan de benen te nemen? Nee, in geen geval zonder Führer. Ik hoop het van harte. Geef mij dan 2 betrouwbare mensen mee, bewapend. Er zal waarschijnlijk een schietpartij komen. De kerel is de gevaarlijkste verrader van Marseille. Dant Villefort. Villefort? Maar het is toch een van onze mensen? Een gevaarlijke verrader, zoals ik zei. Twijfelt u aan het dringend karakter van mijn opdracht? Moet ik mij in Berlijn over u beklagen, Hauptsturmführer? Nee, natuurlijk niet, natuurlijk niet. Ik ben volledig op de hoogte, Sonderführer. Volledig. De 21ste september 1944 legde een zekere Paul Martini de volgende verklaring af. Ik ben sinds januari 1944 door de Gestapo gevangen gehouden in de Rue de Paradis. De 23ste augustus liep alles in het honderd. Er kwam plotseling geen eten meer. Ook niet voor de Duitse bewakers. Een dichte rook drong door tot in onze kleine cellen. Vermoedelijk verbrandde de Gestapo haar dossiers. 'S Avonds hoorden we een woest gebrul. De 27ste namen de SD'ers de benen. We schreeuwden en ramden op onze celdeuren zonder resultaat. Op de ochtend van de 28ste augustus werd mijn celdeur geopend. Er stond een elegant geklede burger die in vloeiend Frans tot mij zei: u bent vrij, net als uw kameraden. Binnen een paar uur zullen de geallieerden hier zijn. Neemt u zolang de bewaking van dit huis op u en tevens van de gevangene die beneden geboeid in de kelder ligt. Velen van u zullen hem kennen. Hij heet Dant Villefort, een verrader. Een SD-spion die ontelbare landgenoten van u aan de galg heeft geholpen. Daarna verdween deze man. Wij bewaakten Villefort en leverden hem later over aan een geallieerde commissie die hem onmiddellijk in arrest stelde. De man die ons bevrijdde heb ik nooit teruggezien. Die 28ste augustus verliet ik mijn hotel en gaf op het hoofdstation een koffer in bewaring. De 29ste werd Marseille bevrijd. Ik verscheurde alle papieren van de abweer en de SD en haalde een reeks andere papieren voor de dag die mij destijds bij het oprollen van het maquis croissant zulke goede diensten had bewezen. Op de avond van de 29ste meldde zich bij de Amerikanen een zekere Captain Robert Almond Everett, een Brits agent, in Frankrijk geparachuteerd. Hij verzocht zo snel mogelijk transport naar Londen, hetgeen hem werd verzekerd. Aan de bevrijding van Marseille hadden ook Franse troepen en partisanenafdelingen deelgenomen. In het door de Amerikanen bezette Hotel de Noailles vond een feestelijke plechtigheid plaats.
Alle aanwezigen zongen staande het Franse volkslied. Zo ook Captain Robert Almond Everett. Na afloop drukte een zware hand op zijn schouder. Achter hem stonden twee reusachtige korporaals van de Amerikaanse MP. En naast hem, natuurlijk... Arresteer deze man. Hij is een van de gevaarlijkste Duitse agenten. U spel eens uit, meneer Lieven. Tja, het kon ook haast niet anders. Daar zit ik weer in de gevangenis van Fren. De eerste keer opgesloten door de Duitsers... en nu door de Fransen. Ja, dat moest er wel van komen. Het is ook niet meer dan rechtvaardig. Ik heb in de afgelopen jaren een pact gesloten met de duivel. En wie met de duivel wil eten, moet een lange lepel hebben. Aan de andere kant heb ik toch ook veel vrienden hier. Hoeveel Fransen heb ik niet geholpen? Yvonne de Champ, Marquis Ferro, Madame Page. Ongetwijfeld zullen zij mij nu helpen. Hoeveel zal ik al met al krijgen? Een half jaar. Nou, dat overleef ik wel. En daarna ben ik dan eindelijk eens echt vrij. Kan ik terug naar Engeland. Weer in vrede leven. Ik wil weer leven als vroeger. Met het geld dat ik als Eugen Welterle in Zürich heb staan. Klaarmaken. Nou, dat wordt tijd. Het heeft bijna 2 weken geduurd voor ik eindelijk eens verhoord werd. Niks verhoord. Je moet je klaarmaken om gefusilleerd te worden. Dezelfde stinkende bus die de Duitsers gebruikten om hun gevangenen in te vervoeren. Toen stonk hij naar zweet en angst. Nou stinkt hij naar angst en zweet. Hier is die vent, overste. Dank je. Tegen de muur jij, en bek houden. Doe hem de boei af, korporaal. Mooi. Hier is je bewijs voor afgifte. Dank u, overste. Nog iets van uw dienst? Dank je. Overste Debra, wat een opluchting u weer te zien. Josephine laat je groeten, ellendeling. Ga zitten. Dank u. Het is heel vriendelijk van madame Becker. Waar is madame op het ogenblik? In Casablanca. Ik ben gouverneur van die stad geweest, zoals je misschien weet. Interessant. Ik had het een en ander in Parijs te doen. Door een toeval hoorde ik dat je gearresteerd was. Dat heb ik aan overste Simeon te danken. Ik stond net het volle borst de Marseillaise te zingen. Stommeling die ik ben. Ik had in mijn hotel moeten blijven, mijn mond houden. Dan zat ik nu al hoog en droog in Londen. Volksliederen kunnen alleen maar ongeluk brengen. Lieve, ik weet heel veel van je, zo niet alles. Ik weet wat je allemaal tegen ons hebt ondernomen. Maar ook wat je allemaal voor ons hebt gedaan. Ik zit niet meer bij Deuxième Bureau. Ik ben nu bij de opsporingsdienst oorlogsmisdadigers. Daarom kon ik je alleen in handen krijgen door je op mijn lijst van oorlogsmisdadigers te zetten. En te verklaren dat je doodgeschoten zou worden. Het was de enige manier om je weg te halen uit Fijn. Aardige truc, niet? Heel aardig. Ja, misschien wat zenuwslopend hoor, want het zweet staat nog in mijn handen. Ja, dit is een zenuwslopende tijd, lieve. Hopelijk maak je je geen illusies. Hopelijk heb je al begrepen waarom ik je uit Fren heb gehaald. Ik ben bang van wel, ja. Ik neem aan dat ik weer voor u zal moeten werken, overste. Inderdaad. Eén vraag nog. Van wie hoorde u dat ik gearresteerd was? Van Ferro, de bankier. Och, die goeie oude Ferro. Wat bent u met mij van plan, overste? Daar zullen we eens ernstig over praten, lieve. De oorlog loopt op zijn eind. Jij bent Duitser. Dus hebben wij je in Duitsland nodig. Niemand weet beter dan jij wie tot de echte zwijnen heeft behoord. En wie niet meer dan een kleine meeloper is geweest. Jij kunt eraan meewerken dat niet de verkeerde bestraft zullen worden. Wil je dat? Ja. Maar in Duitsland moet je een uniform dragen. Nee. Ja. Je krijgt ook een Franse naam en een rang. Kapitein René Clermont. Met de oprukkende geallieerde troepen keerde ik dus als kapitein René Clermont in mijn vaderland terug. Bij het eind van de oorlog was ik in Baden-Baden en in het voormalig hoofdkwartier van de Gestapo in de Keizer Wilhelmstrasse richtte ik mijn kantoor in. Ik had 17 man personeel. Hun taak was zwaar en daar kwam nog bij dat ze het om politieke of andere redenen niet al te best met elkaar konden vinden.
Zo kreeg ik het onmiddellijk aan de stok met luitenant Pierre Valentin, een jonge, knappe vent met ijskoude ogen, die je zo in een SS-uniform kon voorstellen. Hij gebruikte zijn macht volstrekt willekeurig en gewetenloos. Ik riep hem ter verantwoording. Hij zei... Ik haat alle Duitsers. Is dat geen stomzinnige generalisering? Nee, ze hebben het ernaar gemaakt. Als ze kleine volken overvallen, zijn ze heersers bij de gratie gods. Maar als ze een dreun op hun kop hebben gekregen, dan spelen ze Beethoven. Verraden elkaar. Hier, kijk naar de cijfers. Alleen de laatste maand al hebben ruim 6000 Duitsers andere Duitsers bij ons aangebracht. Moet ik voor zo'n volk soms achting hebben? Daar moet ik u gelijk in geven. Na de capitulatie is Duitsland overspoeld door een golf van verklikkerij, gemeenheid en laagheid. Maar nogmaals moet ik... Ja! Iemand moet u spreken, kapitein. De zoveelste, mon kapitein. Dank u, luitenant. U kunt uw gang gaan. Op een middag in november verliet luitenant Valentin Baden-Baden in een jeep met twee soldaten. Omdat zijn gedrag mijn argwaan wekte, volgde ik hem in een andere jeep. De rit eindigde bij een grote, sombere villa, eigendom van de graaf von Waldau, een fervente natie. Valentin ging met zijn mannen naar binnen, kwam een kwartier later weer naar buiten en reed weg. Ik vroeg de graaf te spreken. Ik had hem eerder ontmoet, omdat ik hem al 2 maal een verhoor had afgenomen. U ook nog, kapitein Clermont? Wat dacht u hier te stelen? Het tafelzilver misschien? Schilderijen? Uw collega's hebben het belangrijkste al meegenomen. Graaf von Waldau, ik ben gekomen om te informeren wat zich hier zojuist heeft afgespeeld. Dat weet u immers heel goed. Dieven en zwijnen zijn jullie allemaal. Hou je smoel. Al familiejuwelen gestolen. Door de mannen die zojuist hier waren? Ja. Ze wisten precies waar ze moesten zoeken. En waar was dat? In die bloempotten daar. Ik had die juwelen verborgen onder de wortels van de planten. Een nichtje had me dat aangeraden, het loeder. Het was natuurlijk allemaal doorgestoken kaart, dat begrijp ik nu. Excuseert u mijn optreden van zo net. Ik geloof wel dat u er niet mee te maken hebt. Vertelt u verder. U weet dat ik tot de politiek ernstige gevallen behoor. Mm-hmm. Ik heb een belangrijke positie gehad bij het ministerie van Buitenlandse Zaken en ik ben lid van de partij geweest. Ik was bang voor plunderaars, we wonen hier erg afgelegen. Een maand geleden kwam dat familielid even aan. Ze heeft Engelse nationaliteit. Ze werkt op het hoofdkwartier van de Secret Service in Hannover. Ze overtuigde mij ervan dat die bloempotten een uitermate veilige schuilplaats vormden. Toen die kerels verschenen, liepen ze er rechtstreeks naartoe en trokken de planten eruit. U zei dat uw familielid bij de Secret Service werkt. Kunt u mij de naam van de dame in kwestie noemen? Zeker. Vera, prinses von Kossuth. Juist. Binnen. Luitenant von Kossuth. Dat uniform staat u bijzonder charmant. Nee. Dat kan niet. Tommy! Jij? Ja, ik. Tommy! Wat heerlijk! Dus je bent overal goed doorheen gerold. Je bent bij de Fransen. Nee, raak me niet aan. Jij gemeen ellendig loeder. Sinds wanneer werk jij samen met dat zwijn van een Valentin? Oh, ik weet heus niet waar je het over hebt, liefje. Zeg het nog eens, je krijgt een opdonder. Ik weet heus niet waar je het over hebt. Au, zeg! Durf je wel? Jij bent wel het smerigste lid van de Duitse oeradel. Een asociaal loeder, hebzuchtig en gemeen. Och, Tommy, wat een onzin. Kom liever dichtbij je, prinses. Dan zal ik je weer knuffelen, zoals vroeger. Wat jij gedaan hebt, dat is wel het gemeenste dat ik ooit... Is graaf von Waldau familie van je, ja of nee? Die oude nazi-knaar, waar maak je je druk om? Weghouden! 2 dagen geleden heeft je mooie vriend Valentin huiszoeking gedaan bij de graaf. Bloempotonderzoek, beter gezegd. Hou op met dat smerige gelach van je. Van wie was dat mooie idee eigenlijk? Van jou of van hem? Kom nou zeg, van mij natuurlijk. Pierre is veel te stom om zo'n trucje te bedenken. Jij bent geen haar beter dan een van die smerige nazi-wijven. Nou moet je ophouden, hè? Je had het er net over moraal. Uitgerekend bij dat nazi-zwijn van een Waldau. Familiejuwelen, ja. Die heeft hij toch zeker net pas in het Derde Rijk bij elkaar gestolen? Best mogelijk, maar als Waldau die sieraden gestolen heeft... behoren ze teruggegeven te worden aan de rechtmatige eigenaars... voor zover die nog te vinden zijn. En anders vervallen ze aan de staat. Maar jullie hebben er in geen enkel opzicht recht op. Ach, hemeltje. Wat ben je toch lief. Zo idealistisch. Weet je wat, Tommy? We gaan naar mijn huis. Ik heb hier een chique tent. Heeft vroeger ook zo'n oude nazi ingewoond.
Jij gelooft toch niet dat ik ooit nog een voet bij jou over de drempel zet, hè? Drink nog wat, mijn liefje. Je hebt er toch geen spijt van dat je meegegaan bent? Natuurlijk niet. Laat het tussen ons weer net zo zijn als vroeger. Vroeger? Dat is verleden. Ik wil met het verleden niks meer te maken hebben. Ik wil alleen naar de toekomst kijken. Alles vergeten wat er is gebeurd. Eindelijk is leven zoals ik het zelf wil. Onbekommerd en gelukkig. Heel mooi. Maar daar moet je wel geld voor hebben. Oh, maar daar heb ik al voor gezorgd. Ik heb een vette bankrekening in Zürich op naam van Eugen Welteli. Eugen Welteli. Dus zo heet je ook al. Kostelijk. En staat er veel geld op die rekening? Zeg, je bent gewoon ziekelijk op dat punt. Kun je nou maar niks anders denken dan alleen maar aan geld? Wat zal ik je zeggen, Tommy? Zware neurose. Oh. Jeugdtrauma. Weet je dat ik zelfs al checks vervalst heb? Mm. Er bestaat geen handtekening die ik niet kan namaken. Gefeliciteerd, hè? Bovendien ben ik nog kleptomano. Doe maar. Dat was ik al toen ik nog klein was. De kleurpotloden van mijn vriendinnen waren mijn kleurpotloden. Oh, doe dat je de beursjes van mijn vriendinnetjes waren mijn beursjes. Ja, ja. Later is het accent verlegd. De mannen van mijn vriendinnen. Moet ik nog verder gaan? Niet nodig, niet nodig. Zeg, en dan gaan we nu slapen, hoor, want het is morgen nog een vermoeiende rit naar Baden-Baden. Daar heb ik toch niets mee te maken? Jawel, want jij gaat mee. Ik? Waarom? Praten met je vriend Valentin. Ervoor zorgen dat hij de sieraden van Von Waldo afgeeft. En als jullie ook maar iets achterhouden, dan druk ik jullie allebei het schuurtje in. Lelijke beroerling. Durf je dat te zeggen na deze avond? Dienst is dienst, mijn charmante prinses. Ja, luister eens even. U kunt wel zoveel beweren, kapitein, maar ik moet u zeggen dat ik niets begrijp van dat verhaal van u. Ik zou dus met anderen... Doe geen moeite, Pierre. Hij weet alles. Wat weet hij dan? Kan ik hem 5 minuten alleen spreken, Tommy? Ga je gang. Ik liet ze alleen en dat was fout. Ik ging in de hal zitten en hield de deur van mijn kantoor goed in het oog. Ik ben tenslotte niet op mijn achterhoofd gevallen. Toen ik mijn sigaret op had, kreeg ik het plotseling gloeiend heet. En wist ik dat ik toch op mijn achterhoofd gevallen was. Mijn kantoor was gelijkvloers en het venster niet getralied. De kamer was leeg. Het venster stond open. 6 november 1945, stop 20:14, stop Franse opsporingsdienst oorlogsmisdadigers aan alle eenheden militaire politie, stop aan alle CIC en CID-eenheden, stop opsporing en aanhouding wordt verzocht van... Een Franse militaire patrouille arresteerde Pierre Valentin in de wachtkamer van het station de Nancy op het ogenblik dat hij een kaartje kocht naar Basel. De naspeuringen naar Vera, prinses von Kossuth, bleven vruchteloos. Om even op de zaak vooruit te lopen... Luitenant Valentin en zijn vrienden stonden in Parijs terecht. De 15 maart 1946 werden ze gedegradeerd en tot langdurige vrijheidsstraffen veroordeeld. Wat is dat? Opperbevel van de Franse strijdkrachten in Duitsland. Hey. In verband met het vooronderzoek tegen luitenant Valentin en medeverdachten hebben wij bij het Deuxième Bureau uw dossier opgevraagd. Uit dit dossier, waarbij een der leidende beambten van genoemde dienst ons nog enige toelichting heeft gegeven, blijkt dat u tijdens de oorlog werkzaam bent geweest als agent van de Duitse abweer te Parijs. U zult begrijpen dat iemand met uw verleden in het kader van onze opsporingsdienst oorlogsmisdadigers niet geduld kan worden. Overste Debras, die u destijds in deze organisatie opnam, heeft enkele maanden geleden de dienst verlaten. U wordt hier mede uitgenodigd voor de 15 december 1945, dus middags 12 uur, uw kantoor in Baden-Baden te ontruimen en u direct in meerdere, alle oorkonden, dossiers, stempels en gegevens over te dragen. Benevens uw persoonlijke militaire papieren en legitimatie bewijzen, u bent met ingang van heden uit de dienst geschorst. Nou, dat is dan dat. Het is weer eens zover. Ik haal een kwalijke streek uit en iedereen is dol op me. Het regent onderscheidingen, geld, zoentjes. Maar als ik iets behoorlijks doe, boem, dan zit ik meteen weer in de puree.
Die leidende beambte met zijn toelichting is natuurlijk overste Simeon. Nou, dan zullen we maar meteen beginnen de boel op te ruimen. Allereerst de persoonlijke zaken. Mijn paspoorten. Mijn mooie, echte, valse paspoorten. 1, 2, 3. Ja, ze zijn er al. Nee, ze zijn er niet allemaal. Er is er één weg. Oh, vervloekt nog aan toe mijn Zwitserse pas op naam van Eugen Welterli ontbreekt. Goeie genade. Ik heb zo'n voorgevoel. Zweite Nationalbank Zürich. Mag ik Herr Wilhelmi van u? Ja, daar spreekt u mee. Herr Wilhelmi, met Welterli. Eugen Welterli. Ja, meneer Welterli. Ik weet er alles van. Uw vrouw heeft de zaak al voortreffelijk geregeld. Oh, juist. Wanneer is mijn vrouw bij u geweest? Oh, zowat 14 dagen geleden. Madame zei dat u wel zou zeggen wat er met de rekening moet gebeuren als u zelf weer in Zürich komt. Wat er met de rekening moet gebeuren? Ja, er staan nog 20 francs op. En verder heeft zij alles opgenomen? Ja, natuurlijk. Madame had uw paspoort bij zich. Uw checkboek, een bankvolmacht, ook voor de kluis. Oh. Meneer Welterli, klopt er iets niet? Ach, nou. Maar dat is dan toch niet onze schuld? Madame heeft alle volmachten en documenten getoond en allemaal door u getekend. Ja, dank u, dank u, dank u. Oh, die heeft zichzelf een Zwitserse pas verschaft naar het voorbeeld van de mijne. En ik had het kunnen weten, dat ellendige loeder. 20 Zwitserse frank voor een onbekommerd en gelukkig leven. Parijs, Hotel Crillon, Beste Bastion. Voor de zoveelste keer zit ik weer eens helemaal aan de grond. Een duivelin van een vrouwmens heeft mij financieel een kopje kleiner gemaakt. Ik doe nu een beroep op jouw hulp en vindingrijkheid. Als je me terugschrijft, ik heet nu, volgens mijn pas, Maurice Auxerre. Je Pierre. Marseille, Beste Pierre. Zie je nou hoe verstandig het is geweest dat wij destijds toch een portie van de schoren van Dieter Lesseps achterover gedrukt hebben? Dat kan je nou krijgen. Ik heb hier een maat opgedaan, de zoon van een Russische baron. Kutuzov heet hij. Zijn vader was taxichauffeur in Parijs, maar hij leeft niet meer. Nou rijdt die jonge baron in een knoert van een Amerikaanse slee. Laat me weten hoe ik je de schoren op het best kan doen toekomen. En dan zullen we wel zien op welke wijze wij... Verwacht jou en baron Kutuzov met auto. 22 februari. Stop. Appartement 213. Hotel Crillon. Stop. Pierre. Pierre. Ah, beste kerel, waar ben ik blij dat ik jou weer zie. Nou, anders ik wel. Bastiaan, anders ik wel. Heel prettig kennis met u te maken, baron Kutuzov. Hoe maakt u het? Maar ik zal zo vrij zijn om u vanaf nu niet langer baron te noemen, maar kameraad. Kameraad commissaris Kutuzov. Ja, maar waarom? Nog even geduld. Alles op zijn beurt. Ik heb jullie heel veel te vertellen, broedertjes. En om dat rustig te kunnen doen, heb ik de maaltijd op de kamer laten brengen. Ja, ja. Onder andere Bast, kameraad commissaris. Ja. Mag ik u uitnodigen, vrienden, neem plaats. Voor ik het vergeet, Bastiaan, waar staat de auto? Voor het hotel. Goed zo, goed zo. De mensen moeten hem zien. Oh. Beste Bastiaan, de eerstvolgende tijd speel jij voor chauffeur. Oh. En kameraad Kutuzov, kameraad commissaris Kutuzov, zit achterin. Heb je de goudstukken meegebracht? Zit in mijn koffer. Ah, dat is voortreffelijke soep. Net als thuis. Room op tafel. Ja, mag ik u wel verzoeken een tikje volkser te eten, kameraad commissaris? De ellebogen op tafel bijvoorbeeld. En het zou ook aanbeveling verdienen als u in het vervolg de vingernagels iets wat minder perfect reinigt. Ja, maar waarom toch? Mijn heren, ik wilde u beiden in een grote zakelijke affaire betrekken. Een affaire waarin u, baron, voor commissaris, Bastiaan voor chauffeur en ik voor groothandelaar in spiritualiën moet spelen. Hey, groothandelaar in wat? Bastiaan, eet nou toch eens eerst je mond leeg voor je spreekt. Groothandelaar in alcohol of sterke dranken, als je wilt. Het Franse leger heeft mij diep gekrenkt en bitter teleurgesteld, mijn heren. En ik ben van plan het Franse leger in ruil daarvoor een kunstje te flikken. Wat zeg ik, kunstje?
Een kunst? Met sterke drank? Juist. Ja, maar er is in heel Frankrijk geen druppel alcohol te krijgen. Nee. Alles is gerantsoeneerd. U hebt er geen idee van hoeveel alcohol er plotseling voor de dag komt als Bastien behoorlijk voor chauffeur en u behoorlijk voor commissaris speelt. Neemt u toch nog een hapje? Na het eten gaan we inkopen doen. Wat dan? Alles wat we nodig hebben. Zwarte leren jassen, pelsmutsen, zwarte schoenen. Ik begrijp er nog niet veel van. En we hebben papieren nodig, hè? Echte vervalste papieren. Het is mij ook nog niet erg duidelijk, Kutuzov, maar als Pierre wat van plan is, dan valt het meestal wel het ambt te verdienen. Zo. Nou, luister. Sinds het eind van de oorlog woont hier in het hotel een Sovjet-delegatie. 5 man sterk. Ze hebben tot taak de belangen te behartigen van alle Sovjetburgers in Frankrijk. Weten jullie hoeveel dat er zijn? Ruim 5000. Maar nou is het zo dat die delegatie meer aandacht besteedt aan eigen belang en aan eigen plezier. Maar hoe weet jij dat dan? Van Zizi. Zizi is een jong, knap vrouwtje dat hier een bordeel exploiteert. Ik ken haar nog vanuit de oorlog. Toen heb ik weten te voorkomen dat haar vriend als dwangarbeider naar Duitsland werd vervoerd. En daar is ze mij nog altijd erg dankbaar voor. Ik ontmoette haar weer toevallig toen ik ergens iets zat te drinken. Oh nee, dat zal ik nooit vergeten, monsieur Lieven. Antoine en ik zijn nog steeds samen. Nou, dat doet me plezier, Zizi. En het gaat je goed? Heel goed zelfs. Ja? Ik heb hier een gelegenheid met damesbediening en die loopt uitstekend. Zeker sinds die Russen in de stad zijn. Russen? Welke Russen? Een of andere commissie. Ze wonen in Hotel Crillon, 5 man. En zo sterk als beren. Ze zijn, om zo te zeggen, stamgasten bij me. Zo, dus wel profiteren van de decadentieverschijnselen van het kapitalistische Westen. Ja. Ze vergeten helemaal wat voor ze hier eigenlijk zijn. En wat is dat dan? Ze moeten opkomen voor de belangen van hun landgenoten hier in Frankrijk en ze proberen over te halen naar Rusland terug te keren. Doe maar. Maar daar trekken ze zich niks van aan. Ze zitten liever bij mijn meisjes. Zijn er hier dan zoveel Russen? Zo'n 5000 heb ik gehoord. Maar zoals ik al zei, ze laten ze gewoon barsten. Ze zorgen er nog niet eens voor dat die mensen een alcoholtoewijzing krijgen. En dan zou jij willen dat ik me daarvoor ga in. Toen ik daar later over nadacht, rijpte er al een plannetje in me. En toen jij Bastiaan nog aankwam zetten met een levensechte Rus, ja, was dat een aanwijzing dat dat plannetje uitgevoerd moest worden? Ik geloof dat ik iets begin te begrijpen. Naar die zwarte auto, die leren jas en die pelsmutsen. Ja. Natuurlijk. En als we nou zover zijn, nietwaar, dan rijden jullie naar het ministère de ravitaillement. Ja. Daar is ook het Franse Rijksbureau voor Alcoholica gevestigd. En dat wordt geleid door een zekere monsieur Hippolyte Lassandre. Een kameraad commissaris Kutuzov. Ja. Die zal hem telefonisch van zijn komst op de hoogte stellen. Hooggeachte monsieur Kutuzov. Wij hebben elkaar al telefonisch gesproken gisteren. Doe uw jas uit en gaat u zitten. Nee, dank u monsieur. De houding van uw departement beschouw ik als een vijandige daad die ik zeker niet zal nalaten aan Moskou te rapporteren. Ik bid u, monsieur Kutuzov, ik smeek u, geachte commissaris Kutuzov, doet u dat toch niet? Ik krijg de grootste ellende met het Centraal Comité. Wat voor Centraal Comité? Dat van de Franse Communistische Partij, kameraadscommissaris. Ik ben partijlid. Ik geef u de verzekering dat het een abuis was. Meer niet, gelooft u mij. Dat men 5000 Sovjetburgers al maandenlang bij de toewijzing van alcoholica overslaat? Noemt u dat een abuis? De Britse en Amerikaanse staatsburgers in uw land hebben wel regelmatig een toewijzing gekregen. Maar de brave burgers van mijn land, wat een groter aandeel heeft aan de overwinning op de fascisten dan enig ander. Zegt u alstublieft niets meer, kameraad commissaris. U hebt volkomen gelijk. Het is onvergeeflijk. Maar ik zal het onmiddellijk weer goedmaken. Ik eis in naam der Sovjet-Unie vanzelfsprekend ook naleving van de toewijzingen van de afgelopen maanden. Maar natuurlijk, kameraad commissaris, natuurlijk. Ik zal onmiddellijk maatregelen nemen en ervoor zorgen dat alle... Hij wist niet hoe gauw hij alle papieren moest invullen. Prachtig gedaan, Igor. Er is een echte commissaris aan jou verloren gegaan. Nou goed, we hebben op papier 3000 hectoliter chemisch zuivere alcohol van 90%, oftewel 300.000 liter. Ja, en keurig betaald door Kutuzov met de goudstukken die hij meegebracht heeft uit Marseille.
Maar wat nu? Die voorraad die wordt nog steeds onder bezielende leiding van Kutuzov met gehuurde vrachtwagens naar die verlaten brouwerij bij Orly gebracht. Ik heb daar 10 vakmensen zitten om de ruwe alcohol geschikt te maken voor consumptie. Flessen en etiketten zijn voorraad. Het is omdat ik het zelf meemaak, anders zou ik zeggen, dit is onmogelijk, zoiets kan niet gebeuren. Het is ook alleen maar mogelijk omdat het in Frankrijk 1 grote janboel is. En waarom zouden wij daar niet van profiteren? Tussen 2 haakjes, wat ben je van plan te gaan maken? De hier zo bekende en terecht geliefde anijsbitter. Waarom geen wodka? Nee, anijsbitter. Of, zoals het in de wandeling wordt genoemd, pastis. Volgens familierecept van een zwarte dame uit het bordeel van Zizi. Terwijl de productie langzaam op toeren kwam, bracht een zekere monsieur Auxerre een bezoekje aan de kolonel Villard, hoofdofficier van de Franse intendance in de Parijse wijk La Tour-Maubourg. Kolonel, ik heb grondstoffen, ik kan pastis vervaardigen. Ik weet dat er in uw officierscasino nauwelijks nog iets te drinken is. Dan werd u goed ingelicht. Overigens, net als in alle andere casino's. Wat kunt u leveren? Zoveel als u voorlopig maar wilt. Mijn artikel is van uitstekende kwaliteit, goedkoop. Goedkoop? Zeer zeker in deze wilde en alcoholarme tijd. Ik kan u leveren voor 7500 francs per fles. En dat noemt u goedkoop? Oh, kolonel. Op de zwarte markt brengt zo'n fles 10.000 francs op. Ja, dat is zo. Goed, monsieur Auxerre. Na keuring van uw artikel wil ik graag zaken met u doen. En de zaken liepen uitstekend, want de hoofdofficier der intendance Villard voorzag niet alleen zijn eigen casino, nee, hij bracht ook zijn vrienden op de hoogte, en dus reden al spoedig lege vrachtwagens vol pastis Auxerre naar alle officierscasino's in het land. In feite kan men zeggen, monsieur Auxerre ravitailleerde het Franse leger, en het Franse leger betaalde prompt. Zo verliep alles vlot tot op de 7e mei 1946. Toen gebeurde er een klein ongelukje. Ja? Schenkov. Juist. En? Andreev S. Schenkov. Juist. En? Ik ben leider van de Sovjet-Russische delegatie die de belangen van de Sovjetburgers in Frankrijk behartigt. En? En? Ik ben hier gekomen om een verklaring van u te eisen, meneer. Ik heb mij vanmorgen gewend tot het Franse ministerie van Voedselvoorziening met het verzoek een alcoholtoewijzing ter beschikking te stellen voor de ruim 5000 Sovjetburgers die in Frankrijk verblijven. Hebt u dat werkelijk gedaan? Interessant. En wat moest ik vernemen van monsieur Lassandre? Ik ben benieuwd. Ik moest vernemen dat de alcohol voor onze 5000 Sovjetburgers al is afgehaald door een zekere commissaris Kutuzov, die hier in Hotel Crillon verblijf houdt. Volkomen juist. Ik eis een verklaring. Wie bent u eigenlijk? Ik ken u niet. Ik heb u zelfs nog nooit gezien. Ik verzeker u dat ik u laat arresteren. En nou je bek dicht houden, Tsjenkov. Je gaat te ver. En ga aan de honing staan als je tot een meerdere spreekt. Een meerdere? Jij wilt een verklaring, hè? Die zal ik je geven. Jij wil weten wie ik ben, hè? Dat zal ik vertellen, maar eerst zal ik jou vertellen wat jij bent. Een schurk die zijn plicht verzuimt. Een vatzige ellendeling die profiteert van de decadentie van het verfoeide kapitalistische Westen. Vertel op, Tsjenkov, hoeveel malen per week kom jij en je rotgenoot in het bordeel van Zizi? Bij Zizi, ja! Ik weet alles van jullie. Moskou heeft mij hierheen gezonden om een oogje op jullie te houden. Ik bezit volledige volmacht om naar eigen inzet op te treden. Wat denk je zal de reactie van het Kremlin zijn als ik jou rapporteer? Nou! Alsjeblieft, kameraad commissaris, ik smeek u. Geeft u ons nog één kans. Geen rapport, alsjeblieft. We zullen van u af aan hard werken. Geen pleziertjes meer. Kameraad commissaris, alsjeblieft, laat nog eenmaal gaan halen voor recht gelden. De heer Andreev S. Schenkov vertrok met aanmerkelijk minder zelfvertrouwen dan hij was gekomen. Commissaris Kutuzov had precies gehandeld zoals ik het hem had ingeprent. Want natuurlijk had ik een dergelijk ongeluk van het begin af ingecalculeerd. Na dit kleine intermezzo kon de grote affaire pastis rustig worden afgewikkeld. De 29e mei bracht een zeer gelukkige en relatief welgestelde ex-kameraad commissaris en taxi-aristocraat baron Kutuzov ons met de wagen naar Straatsburg. Daar kende ik uit vroeger gelukkige tijden een paar vriendelijke Franse grensbeambten en een paar vriendelijke Duitse grensbeambten. Met hun medewerking zou het niet moeilijk zijn de koffers met de opbrengst van het pastisavontuur van het ene land naar het andere over te brengen. Nu gaan we naar Engeland, Bastiaan, naar het land der vrijheid. Ach,
mijn club, mijn mooie huis, mijn kleine bank. Jij zult veel van Engeland gaan houden, ouwe jongen. Hebben de Engelsen jou in 39 niet uitgewezen? Zeker. Daarom moeten we nu ook eerst nog even naar München. Daar zit een jeugdvriend van me. Die moet me helpen Engeland weer binnen te komen. Wat is dat voor een jeugdvriend? Een Berlijner. Nu majoor in het Amerikaanse leger. Redacteur van een dagblad. Kurt Westenhoff heet hij. Ach, zo'n fijne kerel. Oh, Bastiaan, ik ben toch zo blij, hè? Met al dat achterbakse gedoe is het nou afgelopen. Ja. Er breekt een nieuw tijdperk voor ons aan. Een nieuw leven. Thomas, beste kerel. Wat ben ik bij je terug te zien. Anders ik wel, Kurt. Hoe is het ermee? Nou, omstandigheden goed, dank je. Heel wat gebeurt in die tijd. Nou, zeg dat wel, ja. Zoals je weet zijn we in 33 gedwongen geëmigreerd naar Amerika. Ja, en nou ben jij als Amerikaan teruggekomen naar het land dat jou eens heeft uitgestoten. Ja, 13 jaar, lange tijd. Nou. Maar ik herken je weer onmiddellijk. Als ik iets voor je kan doen, zeg het dan, beste kerel. Dank je, Kurt. Onzin, we kennen elkaar van de schoolbanken. Ik heb je vader gekend. Ja. Ik hoef jou geen vragen te stellen, behalve die ene. Hoe kan ik je helpen? Wel, je weet hè, dat ik voor de oorlog in Londen bankier ben geweest. Mm. Marlock & Leven, Dominion Agency, Lambert Street. Ja, herinner ik me. Nou, kijk goed, ik heb een wilde tijd achter de rug. En jullie CIC zal ongetwijfeld een uitgebreid dossier over me hebben. Maar ik spreek de zuivere waarheid als ik zeg dat ik alleen en uitsluitend door mijn compagnon Marlock in al die ellende verzeild ben geraakt. Hij heeft een bank ingepikt. Sinds 39 heb ik maar één wens, één gedachte. En dat is dat zwijn te pakken te krijgen. Begrijp het? Je wil naar Engeland. Ja. Om af te rekenen met Marlock. Zou jij me kunnen helpen? Natuurlijk. Geef me een dag of 14 de tijd, want ik moet natuurlijk wel even mijn voelhorens uitsteken. Ja. Ik dank je voor je uitnodiging, Kurt. Ga zitten, beste Thomas. Ga zitten. Ja, dank je. Je moest maar een whiskytje nemen. Hé, hey, dat klinkt onheilspellend. Ik ben op alles voorbereid. Zeg het maar, Kurt. Het spijt me, Thomas. Jouw Robert E. Marlock is verdwenen. Wat? Ik heb mijn vrienden bij het CIC te hulp geroepen. En ze hebben zich met de Engelsen in verbinding gesteld. Huh? Ziet er beroerd voor je uit, heel beroerd. Hoezo? Die bank van je bestaat ook niet meer. Wat dacht je van een dubbele whisky? Je kunt beter de fles bij me neerzetten. Ik kom mezelf zo langzamerhand voor als Job. Job op de mestvaalt, maar wel met whisky. Sinds wanneer bestaat die bank niet meer? Sinds 42. Ja, ik heb het opgeschreven. Ja. Om nauwkeurig te zijn, sinds 14 augustus 42. Toen heeft Marlock de betalingen gestaakt. Wissels werden niet gehonoreerd. Het is niet te geloven. Marlock is op die dag verdwenen, als door de aarde verzwolgen. En hij is tot op heden niet meer boven water gekomen. Nee. Tot zover mijn vrienden van het CIC. Die hier overigens graag met je kennis willen maken. Oh, maar ik niet met hen. Nou, het ziet er dan allemaal niet zo best uit. Mm-hmm. Hey, plannen? Ach, voorlopig blijf ik maar hier. Ik heb in Frankrijk genoeg geld verdiend. Ik ga aan het werk. Maar nooit meer voor een geheime dienst. Van mijn leven niet meer. Ja, lach je maar. Ik heb van die troep mijn buik meer dan vol. Nee, ik ga proberen hier in de omgeving van München een huis te kopen. Dan zal ik wel zien wat er gaat gebeuren. Zal ik nog eens inschenken? Dat is een goede gedachte, Bastiaan. Ja. Heerlijk. Alsjeblieft. Rustig, hè, hier, op ons terras. Ja. Vind je niet dat we erin geslaagd zijn een aardig huis op de kop te tikken? En alles betaald met het geld van het Franse leger. Ik heb eens uitgerekend hoeveel wij aan de hand van onze omzet schuldig zijn aan het Franse ministerie van Financiën. Nou? Ongeveer 30 miljoen francs. Vive la grande daarmee. Maar ze zullen er geen centime van zien. Houdt u dat onder? Hallo? Thomas, met Kurt Westenhoff. Hallo, Kurt. Zeg, heb jij zin om vanavond op een feestje bij Eva Braun te komen? Bij wie? Nou ja,
in de villa. Hoek Maria, Prinsregent in Strasse. Maar wacht eens, daar zit toch de CIC? Ja, dat klopt. Ik heb je al eerder verteld dat ik niet van plan ben om ooit nog te werken als geheim agent, hè? Ook niet voor jullie. Maar dat wordt ook helemaal niet van je verlangd. Je moet alleen maar optreden als kok. Ja, die vrienden van jou zullen toch zelf wel een kok hebben? Dat hebben ze ook, een heel goede zelfs. Maar vandaag kan hij niet koken omdat hij last van zijn ingewonden heeft. Oh. Zeg, help me uit de penari, Thomas. Om mijn plezier te doen. Ze hebben een reebokje. Kom je? Nou, goed, maar alleen om jou een plezier te doen. Natuurlijk, luisteraars, vergeten wij niet u het recept door te geven. Die reerug à la Baden-Baden. Heeft u het potlood klaar? Dan roep ik Thomas liever zelf even. Ja, de reerug à la Baden-Baden. U neemt een gevilde en bespikte reerug. Bestrooit hem met peper en zout. Overgiet hem met kokend hete boter. En plaatst hem in de voorverwarmde oven. U braadt hem onder voortdurend begieten 45 tot 60 minuten. Waarbij het vlees sappig moet blijven en op het bot licht roze. U neemt wat van het braadsap, maakt daarin stukjes ananas, ingemaakte kersen en verse druiven heet en legt deze om de reerug heen. De rest van het braadsap en het braadfond wordt met zure room opgekookt tot een saus die afzonderlijk geserveerd wordt. Enjoy your dinner, Kurt. Dit was het 8e deel van Het kan niet altijd caviar zijn. Een 12-delige hoorspelserie naar de gelijknamige roman van Johannes M. Zimmel. De rolverdeling was als volgt. Thomas Lieven, Luc Lutz. Hauptsturmbannführer Raal, Ad Hoeymans. Johannes Zimmel, Dolf de Vries. Overste Simeon, Jan Borkes. Soldaat, Con Meijer. Overste Debras,